Ja, kinder? Ja. Nou, ik weet precies wanneer het dus voor de win gaat. Dat wordt het 10 augustus over 27 miljoen in de staatsloterij winnen. Is dit goed genoeg? Oké, wanneer heb ik de wind in de zeilen? Als R het naar de zin heeft en R kan in het Fries vertellen hoeveel jaar ze is. Ja hoor. Oké. Ik zie nou mezelf. Ja, nooit. Komt de C-schuld. Ik zie niet 100. Nou, hij won het, hij won het mooi van.